ik krijg er net als u allemaal thuis niks van mee. Ik luister naar RTV Stadskanaal en het gaat gebeuren. We hebben het over de Ice Bucket Challenge. Ja, Doreen. Doreen is de klos, zegt Bert-Jan. Ja, jij staat buiten, hè? Ja. Nou, jij doet dat al. Jij gaat helemaal nat worden als je meteen zegt dat ik weet dat staat. Nou, ik zie er niks van. Ik, net als de mensen thuis zie ik er helemaal niks van. Maar kom maar op. Ze wordt hartstikke nat, mensen. Verankerd. Helemaal nat. Ijsbucket Challenge, 50% staan. Natte voeten staat ze, helemaal natte kleren. Alle kanten gefilmd, dus ik heb ook nog wel op de website staan. Het hoeft maar 33 kleren. Dat is een hele bijzondere naamdruk. Ja! Hoe dat dan, man? Hey, sorry, dat was leuk om te doen. Ja hoor, ik was niet de volgende dag, maar... Ja, ja, wil Doreen toch even een compliment geven. Het doet gewoon hele goede dingen daar. Ice Bucket Challenge is een initiatief van een ALS-patiënt uit Amerika. Door een bak met water en ijs vooral over jezelf heen te gooien en dit te delen via social media vraag je namelijk aandacht voor de ziekte ALS. En dat is wat hier gebeurt bij RTV Stadskanaal voor de deur. Mag ik, ik wil nog even Kevin bedanken. Want Kevin heeft mij genomineerd. En eigenlijk moet je dan andere mensen nomineren. Maar dat doe ik niet. Waarom niet? Nee, nou, ik vind dat iedereen dat zelf wel kan bepalen of hij of zij wil doneren aan ALS of aan een ander goed doel. En ik ga wel doneren aan ALS, want ik ben uitgedaagd, dus dan doe ik dat ook. Maar ik denk dat andere mensen dat zelf heel goed kunnen bepalen. Ja, dat denk ik ook. En dat de actie was ALS bekendmaken en ik denk dat dat inmiddels wel gelukt is. Dat is gelukt. Yes. Doreen, Ice. We zijn hartstikke trots op je, man. Heb je koud? Maar valt mee. Ja, ik ben wel helemaal wakker nu. Ja, helemaal wakker, dat geloof ik. Ja, een kopje koffie is niet nodig. Nee, maar. Zeker niet. Ik wil nog even wat warm zetten, een beetje thee. Nou, of wat anders in zo'n misschien kan Gerry wel even lekker wel een kopje thee zetten. Gerry. Hey, wat? Of je even een kopje koffie wil zetten voor Doreen. Ik heb nog een emmer met koud water. Ja, doe je, Gerry.